Gouden Burger Publieksprijs van de Jaartekrant in 2012. Uitreiken mij aan een originele productie met een bak vol jonge talenten. De winnaar is de Benny Hippelopspel. Het is geweldig hoeveel concentratie en hoeveel werk die Ben verzetten kunnen. Wat ik zelfs hartstikke fijn vind dat wij al jarenlang nog steeds steld worden om een gisteren in Littische deel zo'n grote profband op het podium wel te zetten. Die werd zelfs al griezelig formatie en nu zo.